In juni 2024 hebben we een cruise gemaakt met de Celebrity Silhouette naar IJsland, Ierland en België. In deze video laten we jullie zien wat we gedaan hebben vanuit Akureyri in IJsland. Als je de volledige cruise wilt zien, klik dan op de link in de omschrijving of op de link aan het einde van onze video. We hebben een paar maanden van tevoren een auto gereserveerd bij Akureyri Rent A Car. Het grote voordeel van deze verhuurder is dat de auto wordt afgeleverd bij de cruise terminal en dat je de auto ook weer kan inleveren bij de cruise terminal. Ideaal! We zullen een link naar de website van Akureyri Rent A Car plaatsen in de beschrijving van dit filmpje. Een paar dagen voordat we in Akureyri aankwamen heeft het behoorlijk gesneeuwd. En er is zelfs een sneeuwstorm geweest. Zelfs voor IJsland is dit ongebruikelijk in deze periode. Op hoogte wordt de hoeveelheid sneeuw steeds meer en wordt het zicht minder door laaghangende bewolking. Al met al is het goed te doen. De weg is goed sneeuwvrij gemaakt en het is een prachtige route. Onze eerste stop is bij Gollafoss. We hebben aan de oostkant van Gollafoss geparkeerd en gaan aan de westkant lopen. De westkant was toen wij er waren een stuk rustiger. Bij de parkeerplaats aan de oostkant heb je een winkel en toiletten. Met name dat laatste was de reden om aan de oostkant te parkeren. De Gollafoss is een van de grotere watervallen van IJsland. Bij deze waterval stort het water van de Skjaldfjallafljótsrivier zich 12 meter de diepte in. De waterval is door rotsen verdeeld in een paar stukken en heeft een totale breedte van 30 meter. Ik heb ook nog een paar lange sluitertijdfoto's gemaakt van Gollafoss. Hierdoor ziet het water er als een soort bruidsluier uit. Wat vinden jullie van deze foto's? Laat het me alsjeblieft weten in de reactie bij deze video. Via de voetgangersbrug zijn we weer teruggelopen naar de oostkant. De krullende hoefijzervormige Gollafoss speelt een belangrijke rol in de IJslandse geschiedenis. In het jaar 1000 had de wetspreker met de onmogelijke naam Thorgeir Josefsveinsgangoli de onbetwistbare taak om de officiële religie van IJsland te kiezen, het Germaanse heidendom of het christendom. Na zijn besluit voor het christendom werd Thorgeir zelf christen en wierp hij zijn heidense afgodsbeelden van de waterval. Vandaar de naam Gollafoss, ofwel waterval van de goden. Het is een prachtige waterval, maar helaas, we moeten weer verder. We lopen terug naar de auto en gaan rijden richting Skutestalagjar. De auto waarin we rijden is een Volkswagen ID3, een elektrische auto en dezelfde als die we thuis hebben. Naast dat dit een hele fijne auto is om mee te rijden, hebben we nu ook het voordeel dat we hem niet volgeladen hoeven in te leveren. Onderweg naar de Skutestalagjar komen we langs het Masvattenmeer. Doordat er zo goed als geen wind staat, is het water als een spiegel en krijg je dit soort mooie plaatjes. Het gebrek aan wind zorgt niet alleen voor mooie plaatjes. Doordat het relatief warm is, ontpoppen de muggenlarven zich en stikt het er van de muggen. We rijden weer verder. Onze verste bestemming van vandaag is het geothermisch gebied Querry. Ramon heeft het nagevraagd bij de verhuurder en heen en weer zou goed moeten kunnen op één volgeladen accu. Voor de zekerheid heeft Ramon toch maar een app geïnstalleerd en wat laadpunten onderweg opgezocht. Het IJslandse landschap is echt prachtig om doorheen te rijden. Het is nu echt bijzonder door de sneeuw. Je hebt nu een mooi contrast tussen de gedeeltes waar nog sneeuw ligt en de gedeeltes waar de sneeuw al gesmolten is. Nog even een tussenstop om het geweldige landschap met de berg Hvittkjell op de foto te zetten. We komen aan bij de Skutestalagjar. Ramon laat de drone op om jullie dit mooie landschap vanuit de lucht te laten zien. Bij Skutestalagjar aan de zuidelijke kant van het Mývatnmeer zijn deze pseudokraters te vinden. Pseudokraters zijn eigenlijk geen echte kraters. Echte kraters hebben namelijk een pijp of schacht die naar een voormalige magnakamer leidt. Pseudokraters hebben een dergelijke pijp niet en zijn op een heel andere manier ontstaan. Toen de vulkaan Fjerdat zo'n 2500 jaar geleden uitbarstte, was het gebied nog één groot moeras. De lava die uit de vulkaan stroomde kroop langzaam over het moeras en sloot het water als het ware op. Door de hoge temperatuur van het lava begon het onderliggende water op te warmen en tenslotte te koken.
Hierdoor ontwikkelde zich stoom en werd de druk onder het lavaveld opgebouwd. Op de duur werd de druk te hoog en explodeerde de boel. Rondom de plek van de explosie ontstond een ronde wal van puin en de pseudocrater was geboren. Pseudocraters kan je overigens alleen vinden op IJsland, dus dat is heel bijzonder. Vandaag met de huurauto vertrokken uit Akureyri. En we zijn nu bij, ik noem het maar het maanlandschap, want de IJslandse naam kan ik niet uitspreken. Het is hier prachtig, maar het stikt hier van de muggen. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. Toen wij er waren, gingen er een aantal schaapherders de schapen naar een andere weide verplaatsen. Er zaten ook een paar lammetjes bij. Erg leuk om naar te kijken en ook mooi om foto's van te maken. Zeker met het Mývatnmermeer en de half besneeuwde bergpunt Pekkafjall op de achtergrond. Rondom de pseudocraters is een mooi wandelpad aangelegd. De muggen zijn erg op me gesteld, maar ik moet er niks van hebben. Rotinsecten. Het Mývatnmermeer wordt ook wel het muggenmeer genoemd. Ik hoef denk ik niet uit te leggen waarom. Omdat er veel muggenlarven zijn en er veel vis in het schone water voorkomt, wordt het gebied het hele jaar druk bezocht door diverse vogels. Op een aantal plekken langs het wandelpad zijn er ook uitkijkpunten gemaakt waar je eventueel op een bankje kan gaan zitten. We gaan door naar Dimmu-Borgir. Onderweg naar Dimmu-Borgir komen we langs het Höfnipark. Helaas blijft het voor ons bij een fotostop. Als we meer tijd hadden gehad, dan hadden we zeker nog een wandeling gemaakt door dit mooie kleine parkje. We rijden verder naar Dimmu-Borgir. Dimmu-Borgir ontstond bij vulkanische uitbarstingen van ongeveer 3000 jaar geleden. Het afgekoelde lava lag waarschijnlijk op een zachte onderlaag. Nadat de onderlaag was weggespoeld is het lavadak ingestort en zijn de donkere rotsformaties ontstaan. Wat dat betreft heeft het een zeer toepasselijke naam gekregen, want Dimmu betekent donker en Borg betekent stad, ofwel donkere stad. Dat is de poort naar de hel. Dit is Hallafljót. Het is een boog van lava. Het wordt door de IJslanders ook wel duivelspoort genoemd. Er is een mooi pad aangelegd tussen de rotsformaties en er zijn meerdere routes die je kan lopen. De routes worden met kleuren aangegeven. Doordat de rotsen toch wel een beetje op elkaar lijken, kan je makkelijk verdwalen. Ik zou daarom adviseren om aan het begin een route te kiezen en die helemaal tot het eind te volgen. Voor de Game of Thrones liefhebbers, Dimmu-Borgir vormt de achtergrond van het wildlingkamp van Mance Rayder. Ramon gaat nog even naar boven om de grot van de trollen te bezoeken. Zoals we zien hebben de trollen het best aardig ingericht. Er is zelfs een beest om het een beetje netjes te houden. Hier zijn nog een paar foto's die ik heb gemaakt toen we in het gebied Dimmu-Borgir waren. De meest bekende Fort Kirkjan, de Church, hebben we helaas niet kunnen bezoeken omdat we gezien de tijd de kortste route hebben gekozen. We gaan weer terug naar de parkeerplaats en gaan richting Querrier. Onderweg hebben we uitzicht op de Kverfjellkrater. De Kverfjell is een grote vulkaankrater in het noorden van IJsland. Hij is ongeveer 2500 jaar geleden ontstaan tijdens een vulkaanuitbarsting. Het is een van de grootste kraters in IJsland en heeft een steile rand die bijna verticaal omhoog loopt. We naderen onze eindbestemming van vandaag, Querrier. Het gebied wordt ook wel Querarent of Namaskart genoemd.
In de verte zijn de stoompluimen al zichtbaar. Het is een geothermisch gebied aan de voet van de Namafjeld. Het gebied kenmerkt zich door kleurrijke zwavelhoudende grond, borrelende modderpoelen en fumarolen. Een fumarole is een opening in de aardkorst waar gas en stoom uit naar boven komen. Het gas dat hieruit komt bevat watersulfide dat de karakteristieke geur van rotte eieren veroorzaakt. Als je hier loopt stinkt het dus vreselijk naar rotte eieren. Als je last hebt van lucht in je buik en je weet de herrie te beperken, dan kan je hier onbeperkt winden laten zonder dat iemand het in de gaten heeft. De aardkorst in dit gebied is zo dun dat de grond superheet is. Blijf als je hier bent daarom altijd op de paden en stap niet in een van de borrelende modderpoelen, want je verbrandt je levend. De kleuren ontstaan door het hoge mineraalgehalte van silica, gips en zwavel. Je ziet er heel bijzonder uit met een mix van gele, blauwe, groene en bruine kleuren. Mocht je gek zijn op de lucht van rotte eieren, ga niet boven zo'n fumarole hangen om de geur er lekker op te snuiven, want de gassen die vrijkomen kunnen namelijk schadelijk voor je zijn. Na Querier gaan we weer terug naar ons schip in Akureyri. We hebben het allemaal op 1 acculading kunnen rijden en hebben niet hoeven laden. Vond je dit filmpje leuk? Geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Wil je nog meer leuke filmpjes zien? Kijk dan eens op ons kanaal Dutch Travel Couple. In onze cruisevideo's laten we onze ervaring aan boord zien en onze belevenissen aan de wal. Bedankt voor het kijken en we hopen je snel te zien in een van onze andere video's. Doei!